Ik zie het op een ULO op een Karel Doorman. En, maar ik wie eigenlijk altijd een tekening. En ik heb helemaal geen zin in leren. Ik heb eerst de zomer hier op reclame gewerkt. En ik heb in Spanje hier gewerkt. Daarna heb ik een reclamebureau gehad op Hemre, koosreclame. En daar heb ik al iets 38 jaar zitten. En toen gepensioneerd weer, ik ben met 70 hier ben ik opgehouden. En daarna ben ik met deze hobby gegaan. Dus alles wat je stiet? Alles wat je stiet, het is met hand schilderen, het is al hier handwerk. En alle kijk er is nooit één code hetzelfde. Kist voor een ziekje, er is nooit één die hetzelfde is. Ze zijn al hier best apart. Dit zijn oude boomstammen, die vind ik in de berm. Nou, die schilder ik op en die zet ik op een boomstamje en zo verkeer ik weer. Dus zo ben je altijd wel bezig. Maar dat is wel een kleurrijk persoon, hè? Ja, dat ben ik. Ja, dat maak ik. Kleur is er niks mooier dan kleur en fleur. En de jas. Die hiekelt zien hier in de kast. En een leren zwarte jas weer. En ik zou hem naar de kringloop brengen. En toen denk ik, verrek, ik kan er wel wat opschilderen. Dus toen ben ik eerst begonnen met mijn naam erop zetten. Nou, toen ben ik met die heren begonnen. Nou, toen ben ik heel tijd wat heen gegaan. Nou, toen had ik een voorkant in, zebra print. Nou, toen op laatst ben ik de achtergrond. Dus heb ik de achterkant helemaal schilderen. En het is heerlijk, jongen. Dat als ik in de buggy aan het rieten ben, hak ik hem wel zo aan. En ik geniet die stek niet, jongen. Meestal die zitten helemaal raar te chef. En dat ik die met de hermsaboeten doorheen je best wel. Aparte ding, zo wist ik wel, hè? Ja. Mij is wel graag opvallen. Ja, natuurlijk. Dat is in de reclame mij opvallen. Dat is heel belangrijk. En dan verkeer je net. De reclame, dat is gewoon, daar ben ik in opgegroeid. Nou, ik ben op reclame opgegroeid. Nou, en dan mag je stil in een hoekje zetten en dan mag je altijd erbij wezen. Ja, de kei, dat is het hoofddoel eigenlijk. Ja, die gaan de hele wereld door. Daar heb ik staan op een kunstmarkt in Ljouwert, op Zeeland en op Nijstad. En daar kwam mensen van Friesland Campina. En die zijn, nou, die kei, daar zie je we al jaren om. Wij kunnen nooit goede relatiegeschenken vinden. En Jens is al hier. En ze zijn er hartstikke blij mee. Dus ze gaan naar Dubai, en ze gaan naar Amerika, ze gaan naar Zuid-Amerika, ze gaan naar overal heen. En ik krijg AOW. Maar dit kan ik weer mooi redden, want ik ga natuurlijk geen verzekering afsluiten van letter. Dus ik ga alleen naar AOW. Maar dat interesseert me verder. Maar dit erbij kan ik weer precies redden. Dus, en het is mooi werk, het is elke dag weer nijd, het is elke dag weer over kleuren, het is elke dag weer over spul. En stil zitten ken ik net. En dit is toch prachtig mooi. Als je lekker daar zit, hoe daar muziekje erbij, en lekker schilderen en lekker kliederen, jongen, dat is wel zo mooi, dat is prachtig, dat is geweldig. En als je er bent, dan viest alles, hè? En dan ben je gewoon lekker bezig en dan lekker schilderen en lekker dan ben je de hele wereld beziet niet, dan kan je al je niks schillen. Dus dat is prachtig. Nee, ik vermijd ze hier prima. Dus zolang het dit trok in kan, dan doe ik dit gewoon. Ja, beslist.